Godverdomme, heel vroeg in de ochtend. En we hebben niet geslapen bijna. Want achter elkaar gaan die piepers af. En waarom? Omdat we bij een sluis liggen. Die de hele tijd open, dicht, open, dicht, open, dicht, open, dicht, open, dicht, open, dicht gaat. En dan stromen je lijnen weg, hè? Hier, gaan ze weer. Piep, piep, piep. Ik ben helemaal laat van, ik ga je nooit meer zitten. Wat een kut hobby. Ongelooflijk. Dan gaat hij tot op de camera zitten. Ah, zal hem niet erop. Gaat hij tot op de camera zitten? Ik heb op de camera gezeten. Ik heb helemaal niet op de camera gezeten met knoflookboilie shit, lul. Nou, en dan had ik mijn geheim te verklappen iedereen. Nou, dan moet je dat niet op YouTube zetten. Je kan de kleren krijgen, gozer. Zeg maar. Dus eigenlijk klopt dit niet. Eigenlijk hebben wij normaal altijd bier in ons handen. Twee keer lopen pissen midden in de nacht. Dat ook niet meer. Zijn gewoon volgende keer gewoon hier smoes. Mijn haar niet gekookt, dat toch op. Hier, hij heeft niet gekookt. Het is niet heet, man. Ja, wel, man. Die van mij is wel heet. Gewoon lauwe chocomel in drinken. Ja, dan drink je dat maar op. Je moet het niet gekookt hebben, man. Nee, man. Je moet gewoon goed roeren, lul. Chocomel. Je moet gewoon een verwend nest. Ga die dead zeggen. Ja. Schijten, man! Stop! Zou je erop! Oprotten! Hey! Zou je erop! Weg, man! Sportles. Wat is het? Over de hele wereld. Bam, man. Hé, dan zit je mij aan mijn spullen hier in die boot. Gadverdamme, ben jij toch randzag? Kijk eens je. Hoe is het nou? Goed. Vind je niet koud? De aggregaat, de benzine is op van de aggregaat, dus kunnen we geen tv meer kijken. Het was een rustige nacht, hè? Het was een heel rustige nacht, maar ja.
Ga je dat spul van je nou nog uitgooien of hoe zit het? Zo direct. Je hebt al een uur kunnen zitten weer. Het is een leuke plek hier bij die slaas hoor, maar het is gewoon echt ruk. Want die slaas die gaat open, dicht, open, dicht, open, dicht. Er komen boten voorbij hier. Oh. Dan ligt mijn lijn links, dan ligt mijn lijn weer rechts, dan ligt mijn lijn weer over die andere lijn heen. Ik had gewoon lekker net als vorige keer op die stijger moeten gaan zitten, want ik vang toch een hele kut. Ik ga toch even voor spek en bonen mee, weet je hoor. Die vuile stinkster naast me, die vangt wel altijd. Ja! En gelukkig wel op mijn boilies. Kijk in de gaten toe. En wat doe je het voor? Wat doen we het voor? Met niemand. Ik ben al 5 weken hier de weekend van huis, man. En dat levert me niks op.